De politie weet nog altijd niet waarom het hennepbos heeft aangelegd dat vorige week in Ruiver werd ontdekt. Ruim 18.000 planten stingen in een bosgebied neven de grens. Het is een van de grootste hennepplantages die ooit in Limburg is ontdekt. De plantjes stingen midden tussen de boom, waardoor de plantage niet goed zichtbaar was vanuit de lucht. De politie controleert met helikopters op hennep nadat in het verleden tussen maisplanten hennep was gevonden. Tussen de boom is de plantage echter veel minder goed zichtbaar. De politie kreeg een tip waarna de enorme plantage in Ruiver werd ontdekt. Maar wie hem daarachter stik, dat is dus nog niet bekend. Het is sowieso een uitzonderlijke vangst. 18.500 planten treffen we niet dagelijks aan op één perceel of in één woning, om maar iets te noemen. En ook de marktwaarde is natuurlijk buitengewoon uitzonderlijk. Vandaar dat we ook gestart zijn direct met een onderzoek om te achterhalen wie of wat hierachter zit. We zijn hier in Ruiver, dat is gemeente Bezel. Het is gelegen echt in het buitengebied tegen de Duitse grens aan. Er zijn niet 1, 2, 3 wandelpaden. Dus vandaar dat het ook een beetje verscholen lag. Niet direct zichtbaar voor het publiek, zeg maar. Maar desalniettemin hopen we toch dat er mensen die in de afgelopen periode hier gewandeld hebben of gefietst hebben, dat die ons iets kunnen helpen in de zin van getuigen. Verdachte zaken gezien, misschien auto's hier rijden, mensen zien lopen. En we hopen dat zij zich melden bij de politie.